Waarom gebeurt daar niks? En dan was het scheidsrechter fluit af. Feliciteren elkaar, vallen elkaar om de hals. Feliciteren elkaar, de welverdiende zoenen en knuffels kunnen nu worden uitgedeeld. Terwijl de wedstrijdtafel hier weer even naar de rekening is geslagen. Inmiddels heb je de uitslagen van de wedstrijd gerichte categorie hier voor mij. Die gaan wij zo meteen voorlezen. En inmiddels wordt er nog gewerkt aan de uitslagen van de rectieve afdeling. We komen zo meteen bij de terug in een ogenblik.